We beginnen bij de persconferentie die staatssecretaris Eddy van Marum afgelopen vrijdag heeft gegeven. Het was een virtuele persconferentie voor de pers hier in het Caribisch gebied, waarin we hem spraken over meerdere onderwerpen, maar ook over het onderwerp waar we het eerder deze uitzendingen hadden, namelijk de hoge zorgkosten. En we vroegen hem naar de rol die Nederland daar eventueel in kan spelen. Het werd op verschillende manieren gevraagd, maar het punt van Van Marum is duidelijk. Het is in eerste instantie een zaak van het land zelf. Komt er een hulpvraag, dan kan Nederland helpen. Ik lees het even voor, staatssecretaris, wat hij graag wil weten. Hij zegt, bon dia, ik wil graag aan Van Marum vragen om een reactie op de oproep van het CFT om de hoge zorgkosten op Curaçao te verminderen. Heeft Nederland daarin ook een rol? Eigenlijk heeft Nederland daarin geen rol. Het is een landsaangelegenheid. Maar we zullen natuurlijk altijd kijken van als er een hulpvraag komt, hoe we daarmee om kunnen gaan. Ik heb nog een vraag. Ik wil aansluiten op de vraag van Oscar. Die heeft gevraagd naar het zorgstelsel op de eilanden, waar het CFT uiterst bezorgd over is. U zegt het is een autonome zaak, maar mochten er op een gegeven moment patiënten gaan sterven op de eilanden, dan hebt u als Koninkrijksregering toch een taak volgens het statuut. Wat kunt u erover zeggen? Ja, het is natuurlijk altijd zo van, kijk, in principe zijn de zorgtaken gewoon de zaak van een autonoom land. Maar als er zaken gaan die helemaal niet goed gaan en er komt een hulpvraag, dan zullen we natuurlijk altijd kijken van, of we daarin in bij kunnen dragen. Maar daar kan ik niet op vooruitlopen op dit moment. Het is zorgelijk, het is aangegeven en het is primair de zaak van het land zelf om te kijken van wat voor oplossingen daar zijn. Komen we daar in het land zelf niet uit, dan kan er altijd gevraagd worden van of we bijstand kunnen verlenen en dan kunnen wij kijken van wat we wel kunnen doen en of er mogelijkheden zijn. Het onderwerp waar ik mee begon, wat Mariano overnam, blijft een onderwerp. En ik wil niet vervelend zijn tegenover de staatssecretaris. Die heeft deze functie nu voor enkele maanden. Maar het feit dat de bevolking op Curaçao al jaren te horen krijgt dat de zorgkosten te hoog zijn. Al de voorganger van de huidige voorzitter van het CFT, meneer Grades, heeft daarvoor gewaarschuwd. Zorgt voor heel veel frustratie en stress. Mariano had het al over wat als nou dadelijk mensen gaan sterven. Dat willen we natuurlijk niet. En ik begrijp de positie van de staatssecretaris dat er een hulpvraag moet komen. Maar wat is hoe lang moet een probleem blijven bestaan voordat er toch wordt gezegd, jongens, we wachten op jullie hulpvraag, maar we zouden graag met jullie willen helpen. Want 15% van het bruto binnenlands product aan de zorgkosten is enorm. En het stijgt volgens mij alleen maar. Dus ik snap de houding van de staatssecretaris en die is volgens mij ook staatkundig helemaal correct. Maar wat kunt u zeggen tegen de bevolking op Curaçao die hier zich heel erg zorgen over maakt? Wat ik gewoon kan zeggen tegen de bevolking op Curaçao is dat het gewoon wel een bespreekpunt is en blijft voor mij, maar wel in die volgorde. En dan moeten ze maar op een andere partij stemmen als ze een ander beleid willen. Dat zeg ik niet. Dat is iedereen natuurlijk vrij om te stemmen op wie die stemmen wil. Daar wil ik buiten blijven. Ik vind het alleen belangrijk dat je stemt, want dan laat je je stem horen. Maar voor mij blijft gewoon belangrijk. Het is een thema wat regelmatig terugkomt. Als ik de bestuurlijke gesprekken voer, is het ook een thema wat aan de orde komt. Wij gaan er gewoon primair van uit dat het een landsaangelegenheid is. We hebben in de landspakketten daar ook aandacht voor gehad om daar wat mee te doen. En als dat onvoldoende is, of als dat onvoldoende blijkt, dan is het wel aan het lokaal bestuur om daar nadere stappen in te zetten. Ik ga niet interveneren in de autonome aangelegenheden daar. Kijk, daar ben ik niet van. Wij werken, wat mij betreft, op een gelijkwaardige wijze werken we samen met elkaar. En dat is mijn stijl.